Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Goedemorgen, hier is verslaggever Anita Janki van Kulturu TV. En het is bijna 7 uur in de ochtend. We zijn hier op Schiphol in Nederland en we gaan mensen vragen waar ze naartoe gaan en wat ze daar brengt. Meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Shalik Godet en ik sta hier met de familie Lamsdorf. Met wie staat u hier allemaal? Nou, het zijn kennissen, goede kennissen eigenlijk. Ja. Je kan het zozeer zien als familie. Ja. Maar goed, hun moeder is overleden en daarvoor moeten ze afreizen. En wanneer is dit gebeurd? Afgelopen dinsdag. Gecontroleerd. Ja, dat is echt heel erg. En mag ik vragen hoe het is gebeurd? Ze is ingeslapen. Dus ze heeft de 80-jarige mogen zien en ze is ingeslapen. Dus dit was echt een plotse vlucht? Ja, voor hun zeker, absoluut. Ja. Absoluut. 2 maanden terug waren ze er ook voor de viering van haar 80ste verjaardag. Wauw. En nu 2 maanden later moeten ze dus afscheid nemen. Zo liggen leven en dood best dicht bij elkaar. Correct. En wat gaat er daar allemaal gebeuren? Moet er daar veel geregeld worden? Is daar al heel veel familie aanwezig? Er is familie aanwezig en de moeder had gewoon een uitvaartverzekering. Dus wat dat betreft is het geregeld. Ja. Maar toch is het een hoop geregeld. Dus het is alles met elkaar afstemmen. Kijken hoe je dat moet. Natuurlijk uit een gezin met kinderen moet je altijd ook daar rekening houden hoe je dat wilt. En hoe gaan jullie nu met dat verdriet om? Of hebben jullie daar altijd voor gehad om het Ja, Ja, gelukkig hebben ze het leven benut om ervan te genieten. Het verdriet is er altijd. Ja. Alleen ze hebben de kansen in het leven benut om het te vieren. Dus wat dat betreft heel veel herinneringen en leuke herinneringen aan moeder. Er is ook goede zorg geboden aan moeder. En nu is het worstelen met de acceptatie dat ze er niet meer is. Ja, dat gaat ook Daarvoor wel tijd hebben ze kosten, denk ik. Ja, ze hebben elkaar daarvoor. Ja. En wel fijn dat ze elkaar hebben, want dit is allemaal familie van elkaar ook, hè? Ja, We zeker. hebben het over broers, zussen, dochters. Zussen met kinderen, dus Ja. allemaal, ja. Veel vrouwen zie ik ook hier. Heel veel vrouwen. Jij de enige man. Hoe komt dat? Nou, Wat is jouw relatie? In de loop der jaren zijn we meer gegroeid naar familie toe. En dit is in Surinaamse begrippen heel bekend. Want je start als kennissen van elkaar. Maar in de loop der jaren groei je naar familie van elkaar toe. Mooi, En dan is een hechte band. mooi. Dus, Dus je kent ze allemaal heel goed en je kende de moeder ook heel goed. ja, zeker, zeker. Ik ben ook net terug, dus heb ook tussen haakjes afscheid mogen nemen van moeder in die vorm. Want ik ben net een week terug, dus ja. Net een week terug eigenlijk. En nu weer die kant op. Nee, ik niet hoor. Oh, oké. U zet ze alleen af. Oké. En moet er nog veel gebeuren daar? Ja. Ja, Kijk, waar gaan jullie op het mee moment beginnen? dat er... De eerste is altijd de confrontatie. Je moet echt terug naar het montuarium toe. En eerst de confrontatie hebben. En dan ook... daar staat in principe daar staat de echtheid van het proces. Dus, en dan moesten beslissingen genomen worden. Hoe wordt zij, welke kleding krijgt ze aan. Dus alles moet op elkaar afgestemd worden. En hebben we het hier, even voor de mensen die er minder bekend mee zijn, over een crematie, een begrafenis? Begrafenis. Dus voor zover ik weet, laat me het voorzichtig zeggen, Ja, maar snap voor ik. zover ik informatie heb mogen ontvangen, Ja. gaat het om een begrafenis. Oké. Ja. En gaan hier nog heel veel rituelen plaatsvinden? Gaat dit nog een tijd duren daar? Ik denk het zelfs niet. Ik denk gewoon de standaardprocedure, dan is gewoon echt zoals we dat hier in Nederland ook hebben. Wat wel altijd aan de orde komt, is de bewassing is meer in de vorm, het is een onderdeel van rouwverwerking. Dus daarbij
krijg je de gelegenheid om afscheid te nemen, om ook echt je dierbaren te zien liggen zoals je die gekend hebt. Ja. Waardoor je rust kan vinden en ja, dat het helpt bij de acceptatie van het ten grave dragen van de overledene. Dus dat gebeurt in dagen, hè? Misschien 2-3 dagen tijd. Ja. En ook vanuit een bepaalde geloofsovertuiging? Ja, zeker. Zeker, absoluut. Dus, En de viering van haar 80-jarige leeftijd was ook onlangs, zei u? ja, dat is in januari geweest. Dus dat hebben ze ook met z'n allen, alle kinderen, om de moeder heen. Die hebben dat mogen vieren met moeder. Ik vind dat wel mooi. Ze heeft wel een moment gehad dat ze alle mensen bij elkaar heeft gehad. En om het nog positief soort van, in hoeverre dat kan, af te sluiten. Hoe was dat, die verjaardag? Voor hun, want ik was er zelfs niet bij. Het was zeer warm. Ja, moeder was wel in een gezondheidstoestand. Echter hebben ze het moment kunnen benutten. Ze hebben ook hele mooie foto's kunnen maken samen met moeder. Ja. En die koesteren ze vandaag aan de dag. Dus ik was er zelfs niet bij. En het mooie van de typische Surinaamse moeder is dat toen ik dus aankwam, was ze niet blij dat ik er niet was op haar 80ste. Dus ik heb me als kind ook verontschuldigd dat ik er niet bij kon zijn. Ja. En toen was het weer oké. Toen had ze er vrede mee. Ja, dat is wel mooi om te horen inderdaad dat het zo is geweest. Bedankt voor het delen hiervan. Ik kan me voorstellen dat het zwaar draagt, zeg maar. En ook uit ervaring spreek ik. Dus ik wens jullie allen heel veel sterkte. Dank u wel. Dank u wel. Ja? Enorm bedankt. Om het te dragen en te verwerken verder. Zeker, dank u wel. Bedankt. Succes verder. Dank u. Nou, zoals je ziet en hoort, kunnen er allerlei verschillende verhalen zijn waarom je hier bent op Schiphol. Dit was een helaas een wat treurig verhaal voor ze. Ik wens hen en alle nabestaanden heel veel sterkte en heel veel succes met alles. Hi, wat is uw naam? Mijn naam is Vijay. En waar gaat Vijay heen? Vijay gaat naar Suriname. En voor hoe lang? Ik blijf 7 weken. Zo. Yes. En wat brengt u daar? Wat bedoel je daarmee? Dus woont u daar? Gaat u naar mensen opzoeken? Nee, ik ga met vakantie. En wie zijn daar om te bezoeken? Nou, zussen, broers en neven. Echt? Ja, en de families natuurlijk, hè? Ja. Ja. Dus er woont heel veel familie woont daar. Ja. En waar in Suriname gaat u verblijven? Leiden 9. En staan er ook nog leuke dingen op de planning om te doen? Oh, mensen willen graag wat tips horen. Vertel, welke hoogtepunten? Mijn planning is, als ik aankom, dat is na 3 dagen, dan wil ik naar Nikeri gaan. Dat is sowieso. Daar is een project dat ik daar ga bezoeken. En nadien dan blijf ik een week weer in de stad en dan ga ik naar Apura. Oké. En niet alleen neem ik aan, of wel? Nee. Ja, alleen is nooit leuk natuurlijk. Hè? Dus je moet toch altijd met iemand meegaan. En waarschijnlijk wordt een brug daar, op Kaburi Creek wordt een brug daar geopend. Is dat binnenkort al? Ja. Oh, oké. Tenminste, dat heb ik gehoord. Ja. Een neef van mij heeft dit project daar. Dus ik ben al vorig jaar ben ik ook geweest en ze waren bezig. Ja. Maar nu, de verkiezing komt natuurlijk. Hè, dus waarschijnlijk wordt het dan geopend of zo. Oké. Dus ik ben benieuwd. En wat vindt u van de situatie nu daar in Suriname? Hoe is het nu? Even voor de mensen die lang niet zijn geweest. Ik ben lang niet geweest. Ja, ik ben ook niet lang niet geweest. Dat is een jaar dat ik daar was. Ja, maar wat ik daar allemaal heb vernomen, het is slecht, kritisch natuurlijk, hè, met al die toestanden. Ja. Nu weet ik het niet. Ja. Nu weet ik het niet. Ik hoop, weet je, aan ieder wil dat een land goed draait. Maar dat ligt aan de mensen daar toch, en het ligt aan de regering daar, wat ze allemaal daarmee doen toch. Ik weet het niet, Maar merkt u veel verschil met een paar jaar geleden en nu? Huidige situatie? Qua mensen, qua mentaliteit? Huidige situatie, mensen zijn een beetje terugtrekkend. Dat kan ik wel bij zeggen. Ja? Er zijn heel veel die teruggetrokken hebben.
Ja, meer tot zichzelf. Ja. Bezoek enzovoort weet ik niet. Bij mij is het gewoon vrij. Mijn zussen wonen daar, families wonen. Dus ik ben altijd welkom. Ik weet het niet, voor anderen. Ja. En 7 weken, is dat lang genoeg? Nee, het is nooit lang genoeg. Precies. Nooit lang genoeg. Dus waarom niet wat langer? Nee. Kan niet. Nou, je omstandigheden hierin. Weet je, kinderen, kleinkinderen, vrouw enzovoort. Dus dan kan het niet, toch? En waarom gaan die niet mee? Of in ieder geval vrouw, kinderen? Thuissituatie natuurlijk. Hè. Kleinkinderen en school ophalen enzovoort. Dat soort dingen. Oké. En wat voor leuke dingen gaat u nog meer doen daar? 7 weken is behoorlijke tijd om te genieten. Ik heb genoeg te doen. Ik ga jagen. Ik ga naar Valawatra. Jagen op wat? Sorry, maar jagen op wat? Op wie? Nee, nee. Nou, wild natuurlijk. Hè. Ja. Ja, vissen. Jagen. Ja. En zelf jagen? Ja, zelf jagen, Okay. ja. Nou ja, ik ga met vrienden natuurlijk. Ja. Hè. Dus het is altijd prettig. Oké, en dan wordt er ook wel wat gevangen en lekker klaargemaakt? Ja, het is niet altijd raak natuurlijk. Hè. Maar als het raak is, dan wordt het wel gedaan. Oké. En hoe is het weer daar nu? Wat ik heb vernomen, dat het regent. Gisteren nog heb ik contact gehad met families. En de hele dag heeft het geregend. Dus ik weet het niet nu. Elke dag kijken hoe dat is. Hè. U heeft er wel zin in, u ziet er heel ontspannen uit en helemaal klaar voor. Ja, maar ik ben altijd ontspannen. Ja, ik bedoel, geen stress. Ja, thuis heb ik ook geen stress, dus hier ook niet. Heel goed. Het gaat toch goed? Ja. En ik hoop dan dat de mensen die daar wel wat meer gestrest voelen ook wat kunnen meekrijgen van deze relaxedheid. Weet je wat het is? In Suriname gestrest voelen is de veiligheid, vind ik. Ja. Dat is een hoog prioriteit natuurlijk. Hè? Dus ik weet het niet. Dus je moet daar heel voorzichtig zijn met alles. Ja? En hoe merk je dat op straat, buiten? Nu weet ik het niet. Ja. Dus als ik ga, dan zie ik het wel. Maar ik ben ook uiterst voorzichtig hoor, wat dat betreft. Ja? Niet in de nachturen op stap gaan. Dat doe ik niet. Nee, dat doe ik niet. Geen waardevolle spullen bijdragen, dat soort dingen? Ja, waardevolle spullen. Dat is, er is prioriteit natuurlijk. Dat moet je echt niet doen, want het wordt heel veel gedaan natuurlijk. Hè. Ik ga geen dingen uitlaten, maar het is moeilijk. Ja. Laten we daarop houden. Ja. En hoe zijn de prijzen daar nu? Ik weet het niet. Vorig jaar bent u geweest? Ja, vorig jaar. En toen hoorde ik al dat best wel duur is. Vorig jaar was het ook duur. Bijvoorbeeld een spijsolie, kookolie, zonnebloemolie. Toen de tijd was het 80 SED. Nu weet ik het niet. Nou. Weet je, als je van hieruit alles vraagt. Joh, hoe is het daar? Zijn de dingen goedkoop? Is het duur? Dan gaan de mensen zeggen, joh, je komt toch uit van Nederland? Precies. Dus ik weet het niet. Dat heeft geen zin. Gewoon zelf ervaren. Ik leef met de dag mee. Ja. En vooral lekker eten, lekker genieten. En lekkers meenemen. Lekkers mee. Ik weet niet of dat kan, hè? Ze doen best wel moeilijk met... Ja, lekkers meenemen in die zin. Eten, vlees. Ik weet het niet, nee. En groenten weet ik ook weer niet. Dus ik weet het niet. Nou, ik wens u heel veel plezier. Geniet ervan. En ik hoop dat het allemaal meevalt daar, ook qua prijzen en veiligheid. En heel veel plezier. Bedankt. Ik ben Bianca. En Bianca, waar ga je heen? Ik ga naar Australië. Oh, wauw. Dat is een hele lange vlucht volgens mij. Ja, heel lang. Ik ben 24 uur onderweg. Is dit de eerste keer zo ver weg? Ja, zo ver weg wel, ja. En alleen? Alleen, helemaal alleen. Heel goed. Ja. Ik doe dit ook vaker. Hartstikke goed. En waarom Australië? Mijn dochter loopt stage op Australië en ik heb haar al 2 jaartjes niet gezien. Vandaar dat ik even naar haar toe ga. En hoe oud is uw dochter? 23. 2 jaar niet gezien? Ja. Dat is wel lang inderdaad. Dus jullie hebben veel online, digitaal? Ja, doen we maar online, digitaal, ja. Oh, dit is heel spannend. Maar het is ook wel fijn dat u daar toch, weet je, iemand heeft om op te zoeken. Ja, ik vind het ook fijn, want ik dacht nooit dat ik daar zou komen. Nee, je slaapt niet en je denkt, morgen ga ik naar Australië. Ja.
Ja, dus ik vind dat ook heel fijn dat ik dat kan meemaken. En Australië is volgens mij ook een mooi land. Ik ben er zelf niet geweest. Ja, wat foto's gezien wel. En waar zit zij in Australië? De Nosa. En dat is even voor de mensen... Ik weet niet precies waar. Nee, maar ik weet dat ze in Nosa zit. Oké. En wat doet zij daar, dat zij daar zit? Ze doet toerismanagement. En wat is haar functie daar? Zit ze daar... Nou, ze doet de laatste stage, de managementstage. Oh. Ja, dus ze is nu aan het afronden. En blijft zij daar wonen? Tekens. Ja, maar ik proef het al. Ja? Ik hoop het niet, maar... Of dat u misschien daar blijft na deze reis? Nou, weet ik nog niet. Zeg nooit nee. Nee, dat klopt. Ja. Want zijn hier nog meer mensen die zij zeg maar achterlaat, behalve de moeder? Ja, iedereen. Ja? Ja, ze is alleen daar. Ja, want zijn er ook broertjes, zusjes? Nee. Zo? Oh. Nee, ja. Ze is enigskind. En hoe lang gaat u daarheen? Voor 4 weken. En wat gaan jullie daar doen? Wat voor Nou, plannen? reizen. We hebben een hele plan. Ze heeft al een Ja? hele plan. Ja, dus we maken een hele plan van. Dus ook bezienswaardigheden, leuke dingen bekijken. Kangoeroes kijken. Is hij vrij? Ja, ze heeft vakantie. Ze heeft 4 weken vakantie. Ja. Wat blij dat jullie elkaar weer kunnen zien. Ja, echt heel fijn. Ja, hè? Ja. Nou, ik wens jullie heel veel plezier. En dank je wel. En succes met de lange vlucht. Ja, dankjewel. Nou, ik doe de groeten aan de families, vrienden en kennissen in Suriname. Op wie wachten jullie hier? Op haar moeder. En waar? Uit Paramaribo. Oh, oké. En hoe lang is hij weg geweest? 4 weken. 4 weken? Ja, 4 weken. Is dat een vakantie geweest? Ja. Ze heeft in Suriname gewoond een tijdje en toen is ze teruggekomen. En Heimwee sterk. Heimwee sterk, ja inderdaad. Dus nu is ze weer teruggegaan met vakantie. En zit er nog veel familie van jullie daar? Ja, al haar zussen zitten in Suriname. Dus, ja, dus ze had gewoon heimwee. Ja. Qua gezondheid is het voor haar ook beter, zegt ze zelf. Dus, Maar ze komt ook wel weer, toch wel weer terug, ook naar Nederland. Alleen omdat het moet. Alleen omdat het moet. Ja, ik kan me dat voorstellen. Vooral ook misschien wat oudere generatie ook. Ja, inderdaad. Ja, die zijn anders gewend. Hè? Ja, daarom. Dus het liefst wil ze daar blijven. Maar ja, al haar kinderen zitten hier. Ja. Dus vandaar. En waar verblijft ze dan als ze daar is? Als al die kinderen hier allemaal zijn? Bij familieleden, zeg maar. Okay. Ze heeft nog zussen daar. Dus ze gaat zeg maar bij iedereen een beetje langs. Ja. En waar in Suriname? Echt in Paramaribo zelf. Dus, En heb je ook van haar een beetje kunnen meekrijgen hoe ze het daar ervaart, hoe het daar is? Want ik hoor ook wel dat het wel veel verandert. Er is heel veel veranderd. Alles is heel erg duur. Dat hoor ik. Ja. Negatieve verhalen over Paramaribo. Over Suriname. Maar ja, zolang de politiek... het verandert niet, dus het zal nooit veranderen. Want hebben jullie dat ook meegekregen van hoe dat nu een beetje daar is wat betreft de verkiezingen? Nee, dat niet. Maar toen zij daar was, dat was, nou, het is niet positief, laat ik zo zeggen. Oké. En in welke zin niet positief? Nou, gewoon dat alles duurder is geworden. En dat ze zelfs de dieren uit de dierentuin hebben afgeslacht om aan vlees te komen. Dat is zulke verhalen. Ja, maar dan gaat het echt heel slecht, ja. Dan zijn mensen echt in nood. Ja. Ze vertelde ook van dat er bijna geen papier was om zeg maar, geld te printen of zo. Zeg maar. Dat heb ik wel gehoord. Ja, dat zijn allemaal flauwekul. Maar het geeft wel denk ik een signaal af en geeft ook wel aan van het gaat wel slecht. Ja. Het gaat goed slecht, ja. Ja, dus, het gaat goed slecht inderdaad. Het gaat goed slecht. Zolang de meeste Surinamers in Nederland wonen, dan is er wat mis. Met je thuisland. Denk ik dan. Ja. En hoe denk je dat dit verbeterd zou kunnen worden? Als de politiek niet verandert, dan verandert het gewoon niks. Nee. Je kan verschillende mensen neerzetten, maar als het beleid hetzelfde is, eigen zakken vullen, dan hou je zo. En gaat het met de verkiezingen, denk je, veranderen?
dat denk ik niet. Nee? Nee, Ja, natuurlijk niet. dat denk ik niet. Wat valt te halen in Suriname? Ja. Ja, bauxiet, goud. Maar ja, die hebben de maffia's. Waar halen ze die dingen eruit? Ik bedoel, als politiek niet verandert, iedereen is te koop. Kijk, en dat is het. En dat is lastig. En dat is overal zo. Dit is in Nederland ook zo. Dus ik zeg niet dat het alleen in Zuid-Amerika of Azië of Afrika is. Nee. Dus ben je daar wat meer zichtbaar dan misschien? Ja, tuurlijk. Ja. Zolang er meer Surinamers in Nederland wonen dan in hun eigen thuisland, dan is er wat mis. Ja. Dat zeg ik dan. Ja. Ja, en jullie wonen hier ook, want zijn jullie zelf nog voor het laatst naar Suriname gegaan? Of is die wens daar? Nee, ik woon al vanaf mijn tweede hier in Nederland. Ja? Ik ben 1 keertje terug geweest toen ik een jaartje of 7 was, maar ik heb niet echt een band, connectie of zo. Dus, en nu mijn moeder terug is, heb ik geen behoefte om daar met vakantie te gaan. Okay. Vooral nu ik hoor van hoe het daar gaat. Dus dat zal hem niet worden in ieder geval. Dus, het zijn de oudere generaties die ja, tuurlijk. Maar voor jongeren, zeg maar, wat hebben ze daar te zoeken? Ja. Wat voor bekende malls heb je daar? Uitgangsleven. Wat doen ze voor toeristen, voor aantrekkingen? Niks. Nou, dat klopt eigenlijk. Ik heb ook niet heel veel jongeren gesproken eigenlijk. En ook, zelfs jij hebt ook niet zoiets van, nou, ik ga met mijn moeder mee. Nee, dat heb ik niet, nee. Dus je moet ook echt familie hebben? Of een soort gevoel? Ja, klopt. Ja, dat klopt. Dus, wat voor malls heb je daar? Ja. Hoeveel wonen er in Paramaribo? Als je vergelijkt met hier. Maar bent u hier geboren? Of Nee, ik ben in Indonesië geboren. Maar ik heb heel veel Surinaamse vrienden. Ja. Javanen, Hindustanen, allemaal mee. Over dit soort onderwerpen? Tuurlijk. Ja. Ik zeg, je ouders, je tantes, je ooms gaan erheen, maar wat heb je daar te zoeken? Ja. Wat heb je daar te zoeken? Niks. Ja, als je naar de binnenlanden gaat, om te vissen, om jungle in, dat survival, dat gaat wel. Maar ja, voor de rest... Het weer, maar dat is het. Ja. Zonde hè, dit eigenlijk? Ja, dat is het. Gewoon een hard iemand. Ja. Je bent vaker dan Suriname? Nee, maar ik weet hoe het is. Ik ga dan naar Indonesië, naar Thailand en zo, naar Aziatische landen. Maar ik weet hoe het is. De mentaliteit is precies hetzelfde. Maar daar heb je nog heel veel toeristen. Kijk, en dat is het verschil. Hoeveel toeristen heeft Suriname? Waar halen ze het geld vandaan? Waar moet de economie van komen? Ja, en dan heb je natuurlijk de slechte verhalen met drugs en dit en dat. Maar ja, dat is overal zo. Ik bedoel, de Mekka is nog altijd in Nederland, dus dat is gewoon flauwekul. Ja, wat halen ze dan nog meer? Jammer. En dat is het. Dat is het ergste van Suriname, vind ik. En ja, ik heb ook een goede vriend die heeft daar een tijd gewoond, maar die is ook weer terug. Ja, inderdaad. De meesten blijven toch hier. En ja. Heimwee heeft geen medicijnen. Nee. En als die generatie inderdaad ook weer vergaat, dan... Ja. Ik ben ook heel lang niet terug geweest. Ja. En heb je wel weer zin om je moeder te zien? Is zij blij om terug te komen? Nee. Nee, het liefst zou ze daar natuurlijk willen blijven. Maar ik ben heel blij dat ik haar weer zie. Dus, maar ja, qua financieel gaat het ook gewoon niet, zeg maar. Ik vraag hoe oud je moeder is? Ze is 68. Oké, dus is ze ook ze is al met, ze is helemaal gezond en fit. Dus ze gaat ook alleen daar naartoe. Dus, zij zelf zou het liefst daar willen blijven. Maar qua het leven is het toch wel in Nederland beter gesteld dan in Suriname. Ja, dus helaas voor haar. Nou, dank jullie wel. Dank jullie wel voor jullie verhaal ook en mening. En nou, geef haar een goede knuffel. Zal ik zeker doen. Eerst even, wat is jouw naam?
Mijn naam is Luis Anibal Villegas. Oké. En waar kom jij vandaan? Want dat klinkt als een hele mooie... Ja, ik ben opgegroeid in Aruba en geboren in Venezuela. Oké. En je Nederlands is heel goed trouwens. Ja, natuurlijk. Dit is meer een commentaar dat ik zal krijgen van een witte vrouw, maar dat is... ja, maar in Aruba krijgen we ook Nederlands op school, dus ja, natuurlijk. Hey, en bloemen, voor wie zijn deze? Dit is voor mijn partner. Hij komt nu uit Suriname. En hij is Surinaams of is hij... Hij is Surinaams, hij is daar geboren getogen en hij was net daar voor werk. Hij deed een onderzoek of hij is bezig... Ja, hij deed net onderzoek daar en nu komt hij terug. Hoe lang heb je hem niet gezien, of jullie elkaar? Niet heel lang, gelukkig. Ja. Wel een maand, ongeveer, ja, 5 weken ongeveer. En hoe lang zijn jullie al met elkaar? 3 jaar samen nu. Oké, maar een maand is toch wel, dan mis je toch wel iemand? Ja, zeker. Ja. En weet je ook hoe hij het gehad heeft? Jullie hebben elkaar vast gesproken natuurlijk. Ja, hij wil bijna in Suriname blijven, ja. Hij wil gewoon blijven. Want dit is een van de weinigen dat ik het hoor. Want omdat de situatie, ik hoor dat het niet al te best is. Kreeg je daar iets van mee? Van hem? Nou, ik ben bijna 2 jaar geleden naar Suriname geweest ook. Zijn familie ontmoet en alles, dus dat was heel mooi. Ja, ik vond Suriname gewoon heel mooi. Ja. En natuurlijk heb je de politieke situatie. En nu met verkiezingen ook is heel spannend. Maar ja, hij heeft gewoon die nostalgie en hij houdt van de natuur en zijn familie. Hij heeft een grote familie, weet je. Dus, en hier heeft hij misschien een paar tantes of zo, maar niet veel. En het is gewoon heel anders. Ja. En daar is hij gewoon ook geboren en getogen. Dus ik kan me ook voorstellen, ik ben opgegroeid in Aruba. Ja. En voor mij is het wel anders, want ik voel me niet per se Arubaan. Maar ik denk voor hem is het wel een groot gevoel. En om hier te zijn, om dat los te laten. Dus die drang om terug te gaan, hij vertelt me elke keer dat hij gaat van het wordt elke keer groter. En hij ging nu echt voor werk en zo, dus het was niet dat jij met hem mee... Nee, en ik studeer nog, dus dan, hij is wel werkend, maar ik studeer nog, dus ja, ik kan niet altijd mee, alleen in de zomer of zo, weet je. Dus. En als hij het gevoel daar heeft, hebben jullie ooit overwogen om misschien daar te vestigen? Hij wil me overhalen om dat te doen. Wat is jouw mening? Ja, kijk, ik denk... Ik heb het aan mijn moeder verteld. Weet je, mijn moeder is een beetje mijn counselor. Nice. En zij zei van... Maar waarom ga je naar Suriname? Wat ga je daar... how much money are you gonna earn, basically? En mijn moeder is Latino, weet je. We komen niet van geld, dus we willen geld hebben, weet je. Dus, en ze zei, en terecht, weet je. Dan ga je SRD's waarschijnlijk... en het is niet heel goed qua economisch, in die economische zin. Maar ik denk dat het wel veel te bieden heeft. En ik vind zijn familie heel super liefdevol en heel lief. En zij hebben me echt omarmd. En zijn allemaal religieuze mensen. Want was dit de eerste keer dat jij hun ontmoette 2 jaar terug? Ja. En je zegt religieuze mensen. Dus, welke religie moet ik nu aan denken? Sommigen zijn christelijk, sommigen zijn moslim. Oké. Ja, maar iedereen heeft... Dus hoe werd jij ontvangen dan? Echt super omarmd. Ja, ik voel me echt privileged. Echt. Wow. Want het is niet iedereen, weet je, als je een queer relatie hebt. Ja, precies, en dat je wordt gewoon zo met open armen ontvangen in Suriname. Precies. Ja. Bepaalde religies. Ja. Dus ik vind dat heel mooi. Het zou wel voor mij een gevoel zijn van familie, thuis. Ja, zeker. En Aruba, is dat ook ooit de optie geweest om te overwegen? Ja, dus hij denkt ook in Aruba... Dat is ook een optie, ja. Want daar kunnen we natuurlijk trouwen of whatever. Ja. En de rechten rechten in Suriname voor de queer mensen is niet zoveel nu. Nee. Although ik heb wel een uitspraak gezien van een rechter waar ze hebben geweigerd om... Ja, ik studeer rechten, dus daarom kijk ik op die... Ze hebben die inschrijving van de akte van de trouwakte geweigerd. En de rechter zei van nee, dat mag niet. We zijn verbonden ook aan mensenrechten. Hè? Dus dat is een goede ontwikkeling. Het is in ieder geval een begin. Even kijken hoe de praktijk zal uitweiden. Wanneer verwacht je hem?
vind het Zuur nu? Ja, ik dacht. Om jullie te zien. Ja, meteen denk ik. Knuffelen. Dus ja, ze zijn al geland, toch? Ja, natuurlijk. Ja. Oh, nou, we gaan het wel even in de gaten houden als hij er is. Okay. En dat jullie elkaar even goed kunnen knuffelen. Bedankt tot zover. Dank aan jullie. En ja, geniet van elkaar. Ja, zeker. Dankjewel. Ja, leuk. Deze meneer is een bekende van ons. Ja, zo'n beetje. Ja, want we hebben u eerder geïnterviewd. Ja, in Rotterdam. Ja, wat is uw naam ook alweer? Henk Severin. Severing. Op wie wacht u nu? Op een kennis van mij, een vriend. Ja. Want hoe lang is hij weg geweest? Een week of 3. Oh. En u komt net uit Suriname, vertelde u ons, hè? Ja. Hoe is het daar nu? Ik hoor verhalen, verschillende verhalen. Nee, als je zelf daar naartoe bent, je merkt, ik tenminste merk niets van hoor. Nee? Nee. Ik ga vaak naar het binnenland, Coroni, Nikeri. Ik ben met vrienden. Elke woensdag. Of ik ga bij Orlando Coffee Shop aan de Kerkplein met die vrienden van mij. Ja. Dus dat is dus zo'n beetje. Ja. En u bent nu toch hier? Ja. En waarom zou u niet daar willen blijven? Nou, ik heb geen kinderen daar. Ah, die zijn hier, ja. Allemaal zijn hier. Ik heb maar 1 zus. Nee, ik heb 2 broers in Suriname. Een oude broer en een jongste broer. Ja. Waaronder de ene was woordvoerder van de politie, Humphrey Naarden. Een heel bekende politieman, commissaris van politie. Ja. En die merkt, maar dan, die zal er ook wel wat van merken, toch? Van de hele politieke situatie. Nee hoor, nee? hij bemoeit niet met politiek of zo. Nee. Ja. En ik bemoei ook niet met politiek. Nee. Oké, dus u heeft daar hele fijne dingen gedaan. Heeft u nog goede tips voor de mensen thuis om daar te vermaken? Ja, je moet het zelf doen. Hè? Je moet goede mensen hebben aan de kant, kennissen, vrienden. Ja, je moet wel de mensen kennen. Je moet het zelf gezellig maken. Hè? Ja. Ja. Wat heeft u de laatste keer daar gedaan? Dat zei ik u. Ja, dat klopt inderdaad. Ik ben naar Marienburg, Coroni. Ik ga vaak naar Coroni, Nikeri. Een beetje bij Para, Sanderij, Hollandse kamp. Leuk hoor. Ja. En wat is de band met deze vriend? Hoe lang kennen jullie elkaar, waar u nu op wacht? Ja, ik ken hem al jaren. Ja. Nou, aardig dat u hem komt wachten hier. Ja, ik heb wel tijd. Ik ben gepensioneerd. Dus ja. Ik heb hier wat veel tijd. Ja. Oké, nou heel erg bedankt, Henk. Ja, misschien ga ik weer 50 jaar is onafhankelijkheid, hè? Ja, dat klopt. En ik wil naar Suriname. Wanneer? Binnenkort weer? Ja, 25 november. Ja. Mijn verjaardag is onafhankelijk. Echt? Oh, zelfde dag als de... Ja. Ja, was ik toen chauffeur geworden van de Nederlandse ambassade in Suriname. Ja? De eerste Surinamer, Nederlander. Dus het is 50 jaar. Dus, weet je, wat goed. Ja. Nou, daar zou ik zeker ervoor gaan. En verjaardag vieren in 1? Ja, ik was vorig jaar. Ja? Ik was toen 80 jaar oud geworden. En heb ik toen op mijn verjaardag gevlogen. Oké, nou heel erg bedankt. Zeggen van ja, het is helemaal veranderd. Nou, die rotondes die braken mij helemaal in de war, want rotonde tot rotondes. Maar na 10 jaar is er heel veel veranderd. Hoe is de situatie daar nu? Hoe is de gemoedstoestand daar? Nou, het is duur. Suriname is duur geworden. Ja. En ook wij die op vakantie gaan merken dat. Dus Suriname is heel erg duur geworden. Maar ik vind dat het toch heel veel moet veranderen. Wet en regelgeving zit hier. Dus het is eigenlijk nog, zoals ik het hoor, nog erger dan 10 jaar terug. Het is erger geworden dan 10 jaar. Kun je een voorbeeld geven waar je echt verbaasd over bent? Nou, het volk is helemaal doorgedraaid. Ja? Ja, ze kennen geen wet en regelgeving daar. Oké, dus dat betekent dat, hoe moet ik dat zien? Hoe merk je dat op straat? Als je het in het verkeer bent, rijden ze zonder lichten. Nou, alsjeblieft. Nou, dank je. Ach.
Jouw partner vertelde net dat hij op jou wachtte met bloemen en hoe lief je familie is. En we hebben net gezien hoe jullie elkaar... Oh, moet ik het in het Engels praten? Nee. En dan moet ik... en we zagen net hoe jullie elkaar gemist hebben. Heb je hem gemist? Ja, heel erg. Oh. En moet je hem niet de bloemen geven? Maar oké. Ja. En hij deelde ook met ons gewoon hoe fijn dat jullie 3 jaar samen zijn, hoe fijn jullie samen zijn. En dat hij jou gemist heeft. Je was een maand weg voor werk, hè? Ja. Is het allemaal goed gegaan? Mag ik vragen wat voor werk je daar doet? Ik deed onderzoek. Ja. En dus heb je ook je familie weer gezien daar? Ja, het is heel anders als je ook voor werk daar bent en ook familie ziet. En dan moet je tijd een beetje splitsen met werk en familie. Hey, hoe was het om daar te zijn? Even voor ons beeld hier. Hoe is het om nu weer in Suriname te zijn? Ik ben ook echt gewoon daar opgegroeid. Dus ik woon pas 5 jaar hier. Dus het voelt alsof ik weer daar woon. Als ik dan, dus ik zei hem ook van, het is zo moeilijk om weg te gaan. Het is, je voelt je daar echt thuis? Ja. Ik vroeg me af of wat nu anders was. Nu jij terug bent weer... Ik wilde niet terugkomen. Nee. Om hem. Maar, ja, dat zijn ze want je moet terugkomen. Ja. Dus je gaat hem nog overhalen om die kant op te gaan. Ja, we begrepen het al. We zullen zien. Hè? Ja. Nou, leuk om jullie te zien. Geniet lekker van elkaar. En veel plezier nog. Dank je. Yes, dank je. Doei. Dag lieve kijkers, dat was het weer. Bijzondere verhalen vandaag gehoord. Abonneer op YouTube, Kulturu TV en Instagram, TikTok. Mijn naam is Anita Janki. Tot de volgende keer. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man is veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. 15 Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Mr. Pepper Finger.
come for the generation then.